Goedemiddag en welkom bij deze kwarte joert. Brodzig warm, maar geen zwieren ruimbuien liekers vlieden. De 158ste PC in Frensje verrint nota zonder problemen. In Frensje ben ze noodwaande maar de hele finales. Daarbij ik het winnende parcours van Vliedenier van Gert-Anne van der Bos, die dit hier favoriet is. De dag begon vanzelfs met tradities liekers de rietocht van de winnaars van Vliedenier. Opvallend zit hier is dat er een heel soort kaartjes op straat ombieden worden. En tegen ziekte gaat het mooi. Ik kon het mooi. Dan mag ik nou even een kaart kwijt. En dan weer de eerste slag van de dag voor Herman Sprik. Verkeersliefhebbers is het joet een grote dag, maar voor hiensterliefhebbers ik. Die wien dan ik manmachtig onwijzig in Boetenpost. Daar wordt traditioneel het concours hippiek verrieden. Tegelijk is ook de Iermerk en het loopt 10.000 mensen. Op het Meijonsmaveld in Boetenpost treden zowat 100 deelnemers in verschillende rubrieken Chimmekoor. Bijzonder is dat het concours maar liefst 4 Nederlandse kampioenschappen had. Nummer 28. Mensen, allemaal welkom op het concours in Buitenpost. Wat fijn dat jullie allemaal zijn gekomen. Dat doet ons, het bestuur en de vrijwilligers heel veel goed. Het concours in Boetenpost wordt alweer voor de 58ste keer houden. En jet bij de grootste hienstersportevenementen van het noorden. De Raad van State docht vrees geen uitspraak in een zaak die de provincie omspant heeft voor het afzetten van foksen met hulp van luchtbakken. Eind 2009 joeg de provincie daar een ontheffing voor om vat te komen dat de volle foksen de graaidenvogels bedriegen. De faunabescherming tekende protest aan. De ontheffing zou in strijd wezen, maar er staan in de Benelux-overeenkomst. De rechtbank joeg de faunabescherming gelijk. De provincie lijmt daar net bij Del. De Raad van State vindt nou dat de Benelux-overeenkomst te onduidelijk is. De 40-jarige stoomchattels van de Batting in Haas binnen van de bopperste verdieping tilt om plak te maken voor een nieuwe verwarmingsinstallatie. De Haarse locatie van het ziekenhuis MCL wil maar de nieuwe chattels 50% energie besparen. Maar de installatie kan in december warmte opslaan worden in de groen en die wordt dan weer broekt in de winter. Tour de France winnaar Cadel Evans heeft de 30ste profronde van Struisterveen juist won. Meer dan 33.000 mensen kwamen op het hutfietsspektakel aan. Frieske tophutfietsers Luwe Westra van de Tienje en Pieter Wening van de Harkema binnen verzels ek van de partij. Opvallend is het vallen van de boltjesfiets van Johnny Hogeland. De Zeeuw die in de Tour troch een auto ramt water en in het stiekeltrier terug te kwam. De fiets brengt 5600 euro op voor het goede doel. Hichtepunt is de deelname van de Tourwinner Cadel Evans. What do you think of the ambience so far? Oh, very nice, very nice. But that's criterium, so I know everyone loves the criteriums in Holland, and so nice to be here. De Australiër giet er maar de winst van trog, Wening wordt tweede en Westra komt als derde voor de finish. Het waren er nog een aantal buien, mogelijk maar tonger. Vannacht wordt het weer droog en de temperatuur die komt net onder de 17 graden. Morgen geregeld zinnen, ik kans op een bui en het wordt een graad als 23, er stiert een matige zuidwestenwind. En dat zag je deze kwarte joert. We gaan nou waarom naar Frensje, naar het live verslag van de PC derde.